SGP verdeelt over eerste vrouwelijke wethouder Paula Schot. Het is dinsdag 27 oktober. Dit is Zeeland Nu. Donderdag installatie op Schouwen-Duiveland. Meubelloods wordt tijdelijke huisartsenpraktijk. En liefde voor historische boerenzakmessen. Dag dames en heren, de Zeeuwse SGP-fracties zijn verdeeld als het gaat om de installatie van wethouder Paula Schot op Schouwen-Duiveland. De eerste vrouwelijke SGP-wethouder van Nederland. Uit de rondgang blijkt een nipte meerderheid voor haar benoeming te zijn. Maar zowel de oud- als de huidige SGP'ers zijn er lang niet allemaal even blij mee. Vooral niet omdat een vrouw op deze post in strijd is met de beginselen van de partij. Dat staat al geschreven en het besluit is geweest om het zo te doen zoals we het altijd gedaan hebben, op grond van Gods woord. Zo wordt het uitgelegd. En dat er andere mensen zijn die het anders uitleggen, dat kan. Dat kan. U bent het er niet mee eens? Nee. Naast voormalige gedeputeerden en Zeeuws SGP-prominent George van Heukelom zijn er ook SGP-fracties die er moeite mee hebben. Zo zegt fractievoorzitter Kees Verloop van de SGP op Tolen. Een aantal jaren geleden is deze route opengesteld door de partij, dus daardoor kan dit gebeuren. Wat ik er persoonlijk van vind, vind ik niet opportun. SGP-statenfractievoorzitter Johan van Burg zegt: Ik heb tegen Paula Schot gezegd dat ze welkom is en lokaal moeten ze besluiten wat ze willen besluiten. Op de vraag of hij haar ook gefeliciteerd heeft, zegt Van Burg: Ik heb haar welkom geheten. Ja, ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Striepman. Heiko, je bent alle SGP-fracties in Zeeland langs geweest en je hebt toch een hoop verdeeldheid aangetroffen, hè? Ja, de SGP in Terneuzen en Goes zijn bijvoorbeeld voorstander, maar die in Middelburg en Rijmerswaal dan juist weer niet. En naast het vrouwenstandpunt gaat het veel afdelingen ook over de manier waarop het is gegaan, de communicatie. Zo zegt Kees van Burg, voorzitter van het SGP-bestuur in Zeeland bijvoorbeeld, en ik citeer: op Schouwen-Duiveland heb je behouden kerkelijke gemeenschappen. Ik vraag mij af hoe dit daaruit pakt. En ik had het chic gevonden als wij als bestuur vooraf geïnformeerd waren over dit voornemen. Einde citaat. Nou ja, dat heeft alles te maken met de installatie van een vrouwelijke SGP-wethouder. Verdeeldheid dus, die overigens niet nieuw is volgens politicoloog Hans Vollaert. Zo lang een kwestie geweest. Kijk, er zijn hoofdbestuursleden, partijvoorzitters om afgetreden. Het is echt een hele heftige discussie geweest. Maar het is ook steeds meer een achterhoedegevecht aan het worden. Hè. Langzamerhand wordt steeds meer geaccepteerd dat vrouwen gewoon lid zijn van de partij en politiek actief zijn in SGP-achterban. Ja, Vollaert zegt achterhoedegevecht, maar toch verdeeldheid, hè, die jij aantreft binnen de SGP. Wat heeft dat voor gevolgen? Nou ja, volgens de fractie op Schouwen-Duiveland niets. Zij zeggen er is bij onze achterban voldoende steun. Maar we hoorden daar natuurlijk daar straks al even voormalige gedeputeerde Van Heukelom namens diezelfde achterban iets heel anders zeggen. Feit is dat het bij heel veel mensen binnen de achterban diep zit. Dat het niet goed valt. En de vraag is wat dat uiteindelijk gaat doen met hun stemgedrag over 2 jaar. Want dan zijn er weer gemeenteraadsverkiezingen. Ja. Heiko Striepman, dank je wel. Een lege loods van Mores in Hulst is vandaag omgetoverd tot een enorme huisartsenpraktijk. En dat allemaal voor de jaarlijkse griepprik. Want op 1,5 meter afstand 3000 mensen vaccineren, daar is heel veel ruimte voor nodig. En daarom koos huisartsenpraktijk Palion dit jaar voor een nieuwe locatie, een meubelloods. Komt-ie. Ja, het is wel anders dan andere jaren, absoluut. Ja, maar we krijgen van de patiënten heel positief feedback. Heel goed, heel mooi geregeld. Ja, en het is vlot, hè. Het gaat vlot, ja. Val mee. Ja, we hebben wel het idee dat de opkomst wel hoger is nu met corona. Mensen zijn toch wel wat voorzichtiger en daar waar je kan vaccineren zien we wel dat mensen dat wat meer gebruik van maken dan anders. De afgelopen dag zijn er in Zeeland 122 nieuwe coronabesmettingen bijgekomen. Een dag eerder waren dat er nog 108. In alle Zeeuwse regio's is nu sprake van een stijgende lijn. Het afgelopen etmaal kwamen er vooral nieuwe besmettingen bij in Terneuzen, 24. Met 18 besmettingen staat Middelburg op de tweede plaats, gevolgd door Hulst. In het afgelopen etmaal zijn er geen Zeeuwen overleden aan de gevolgen van het virus. En ook is er niemand opgenomen in het ziekenhuis. Woningcorporatie Clavis waarschuwt voor oplichters die deuren langs gaan en met een smoes proberen binnen te komen. Verschillende huurders melden dat de onbekende mannen onaangekondigd voor de deur staan, zeggen dat ze van Clavis zijn en onderhoud komen plegen.
De woningbouwvereniging waarschuwt niemand zomaar binnen te laten, omdat Klavis onderhoud altijd ruim van tevoren aankondigt. In West-Zeeuws-Vlaanderen luiden komende zondag 1 november om 12 uur 's middags alle klokken ter herinnering aan de bevrijding van de regio in 1944. Vorig jaar gebeurde dat voor het eerst tijdens de grote 75-jarige herdenking van het einde van de oorlog. De initiatiefnemers hopen dat het nu een jaarlijkse traditie gaat worden. Het gaat in totaal om 26 klokken in West-Zeeuws-Vlaanderen die zondag dus gaan luiden. Dit is Anneloes Lammerts uit Schuddebeurs. Zij kitesurfte vandaag 200 kilometer om geld in te zamelen tegen de dodelijke spierziekte ALS. Bij zonsopkomst startte ze vanochtend bij de Brouwersdam en ze voer de hele dag bij de Kop van Schouwen en bij Goeree. Het doel was om voor het donker klaar te zijn en dat lukte de wereldkampioene. Want iets na 4:30 had ze de 200 kilometer afgelegd. In totaal heeft Anneloes Lammerts bijna €3000 opgehaald voor ALS. Frans Dingemans uit Nieuw- en Sint-Joosland zag eind jaren 70 voor het eerst een pèremes. Een traditioneel boerenzakmes dat in de loop van de geschiedenis een steeds mooier houten handvat kreeg. Voor Frans was het liefde op het eerste gezicht. En ruim 40 jaar en honderden eigen gemaakte messen later heeft hij zijn kennis verzameld in een boek en is er nu een deel van zijn collectie te zien in het Zeeuws Museum. Ruim 40 jaar geleden intussen zag ik bij mensen op een dressoir zo'n mens liggen. En ik was op een gegeven moment gebiologeerd, zeg maar, door dat handvat. Dus dat liet mij niet meer los. En toen heb ik letterlijk op een gegeven moment gedacht, elke keer als ik daar kwam, dan met dat mes in mijn handen, wat die vent kan ik ook. En of ik dat mee naar huis mocht nemen, ik heb dat een half jaar in huis gehad en ik heb dat heft heb ik dus zo letterlijk mogelijk nagemaakt. En toen, dat heeft mij nooit meer losgelaten, dus dat was het eerste van een hele serie daarna. Naast de inmiddels honderden traditionele pèremessen vindt hij het ook erg leuk om te experimenteren. Ik vind zelf iets nieuws bedenken, dus ook eigen ontwerpen. Soms helemaal zelf bedacht, maar in enkel geval vaak ook wel in samenspraak met de opdrachtgever. Ja, om dan iets wat nog nooit gemaakt is, dus dan hebben we het niet meer over het model pèremes, wat nog nooit gemaakt is, om dat te maken, dat is voor mij een uitdaging. Goh, en als dat gelukt is, dan ja. In al die jaren heeft hij zich ook verdiept in de geschiedenis van het Zeeuwse pèremes. Dat heeft geresulteerd in een boek met bijbehorende expositie in het Zeeuws Museum. Ik heb in de loop van de jaren heb ik een heel archief aangelegd van fotomateriaal, maar ook tekst, noem maar op, overal vandaan gehaald. En dat is een aanleiding geweest om al die kennis die ik opgebouwd heb, moet niet verloren gaan. En vandaar het boek, wat een behoorlijke klus was trouwens. Tevreden? Ja, absoluut. Meer dan dat. Ja. Trots? Ja, ook zeker, absoluut. Ja. Toen de uitgever mij dan letterlijk het eerste exemplaar overhandigde, toen kreeg ik bij wijze van spreken een brok in mijn keel van hoe mooi het geworden was. Ja, absoluut. Het Zeeuws pèremes is niet meer weg te denken uit zijn leven, maar dat vindt hij ook helemaal niet erg. Aan het begin van mijn loopbaan heb ik dat gekscherend wel eens gezegd. Het lijkt op een soort verliefdheid. Als ik zo'n heft in mijn handen en je voelt er zo eens aan en je kijkt en denkt, dit heeft iemand ooit gemaakt, iemand heeft dat gebruikt en dan gaat het een soort voor je leven. En dat gevoel is nooit meer overgegaan, dus zeg maar dat verliefdheid liefde geworden is. De eerste bewoners van het tiny house dorp in Renesse kunnen vanaf volgende week hun intrek nemen. In totaal komen er 24 kleine huisjes op het oude voetbalveld in Renesse. Nadine Kooi en Dylan Adelaar gaan voor het eerst samenwonen.
Ze kunnen hun geluk niet op dat ze ingelood zijn voor een van de tiny houses. Ja, echt super blij. Ja, heel erg blij. Ja, nee, we waren al echt een tijdje aan het zoeken. En als je dan toch eindelijk een plekje hebt om voor met z'n tweeën, ja, dan is dat wel fantastisch. Zoekende starters in Renesse waren voor woningcorporatie Zeeland de aanleiding om met dit project te beginnen. Ja, we hebben voor tiny houses in Renesse gekozen omdat we al lang met de dorpsraad aan het praten waren over de vraag of er nou wel of niet vraag was naar woningen voor starters in Renesse. Wij dachten eigenlijk vanuit Zeeland steeds van niet, omdat we bij de normale verhuringen we ze eigenlijk niet tegenkwamen. Maar de dorpsraad die hield eigenlijk voet bij stuk en die zei van ja, ze zijn er toch echt wel. Dus op een gegeven moment hebben we maar besloten om een experiment te starten. Uiteindelijk reageerden 100 starters op een van de 24 huisjes. Veel meer dan op een gewone huurwoning bij Zeeland. En toen hebben we natuurlijk wel gekeken van ja, wat zou starters nou echt aanspreken. Dus vandaar dat we op dit concept zijn gekomen. Dat zijn dus woningen die relatief goedkoop zijn. Ze zien er echt heel aantrekkelijk uit en ze zijn gewoon compleet van binnen. Waardoor starters eigenlijk heel weinig kosten hoeven maken om zo'n woning te kunnen betrekken. We hebben de vloer uit mogen kiezen, de keuken en de badkamer. En ja, het is wel echt naar ons zin als we het zo zien. Ja, wel onze smaak. Ja. Nadine en Dylan hadden al verschillende huizen bekeken, maar nooit op een huis gereageerd. Het voldeed steeds net niet helemaal aan hun wensen. Ik denk dat het wel lastig is om hier in de regio wel wat te vinden, helemaal voor onze leeftijd, om net te beginnen. En als starter is dat gewoon heel lastig. Toen kwamen we dit project eigenlijk tegen en toen dachten we, ja, het is eigenlijk wel heel erg leuk. Ja, en we schrijven ons in en gokken op hopen op het beste. Ze zijn een van de eerste die een sleutel krijgen. 14 huisjes zijn voor starters, de andere 10 zijn voor recreatieondernemers die de woningen kunnen gebruiken om tijdelijk werknemers te huisvesten. Eind dit jaar moeten alle 24 tiny houses op het oude voetbalveld van Renesse staan. Wij voetballen allebei, dus ja, dan zal je net zien dat zo'n oude voetbalvereniging is dat heel grappig als je dan hier dan terechtkomt met z'n tweeën. Dus jullie kunnen hier af en toe nog wel eens even een balletje gaan trappen? Ja, wie weet. Wie weet. De locatie had de woningcorporatie snel in beeld. De rest van het project was best een uitdaging. Dit is natuurlijk helemaal nieuw, omdat het tijdelijk is. Het is een heel ander concept. Het is niet bouwen, het is bestellen. En ook qua regelgeving moet je nu allerlei dingen gaan uitzoeken, omdat het eigenlijk nergens standaard in past. En als het nou lukt om met tijdelijke huisvesting voor 15 jaar ook tijdelijke problemen op te lossen, en het kan op deze manier, ja, dan is dit natuurlijk een enorme aanwinst voor ons als woningcorporatie. Want verwacht u dan dat de problemen die er nu zijn over 15 jaar zo goed als verdwenen zijn? Ja, dat weet ik niet, want ik vind 15 jaar eigenlijk best wel ver om zo ver in de toekomst te kijken. Misschien is er dan ergens anders een probleem wat we met deze woningen kunnen oplossen. En dan is het voordeel, dan gaan ze gewoon zo weer op de vrachtauto en we rijden ze naar een andere kern. Voorlopig staan ze de komende 15 jaar hier op het oude voetbalveld in Renesse. Nadine en Dylan tellen de dagen af tot ze in hun eigen huisje mogen. Ja, nog een weekje en dan mogen we er eindelijk in. Ja, nog eventjes. Spannend om samen te gaan wonen? Ja. We zijn het wel gewend, Ja. dus ik denk dat dat wel goed gaat komen. Ja. Het was een regenachtige, herfstachtige dag. En dan ook nog eens een keer een straffe winter bij, windkracht 6. En de komende dagen gaat het alleen nog maar harder regenen. Pas dit weekend klaart het weer een beetje op. En zometeen onze serie Weg van Water over het Zeeuwse waterschap Scheldestromen, dat 4000 kilometer aan wegen beheert in Zeeland. Omgerekend dus van hier naar Moskou en weer terug. En al die wegen die moeten natuurlijk ook allemaal onderhouden worden. We gaan de weg opmeten, de lengte, de breedte, bijkomende oppervlaktes. Kijken of er slechte stukken in de asfalt zitten die eigenlijk voorgerepareerd moeten worden. We zullen nog wat kleine reparaties doen en dan kan er hier een nieuwe slijtlog op en dan kan er inderdaad weer een poosje mee. Dus voor deze weg is dat voldoende. Dat dus zometeen gevolgd door het uitgebreidere weerbericht voor de komende dagen. Met waarschijnlijk ook veel meer water. Nog een hele fijne avond.